doe! Het is niet waar. Check! Check! Woe! Check, shock en ontdek! In deze check gaat het er zo door wat er in deze Schouwburg gebeurt. Maar vooral echt moet jongen het Benne Songfestival dus. Daar komt ze achter hoe ze achter de schermen werken in een grote theaterzeel. Hoe ze met lucht en decor een prachtig plaatsje met ze kennen op het podium. Basisschool De Grovestins af had verschrikkelijk goed oefenen op haar optreden hier in deze lawaai. En wij hadden een prachtige reportage over maken. En zelfs aan het eind van de uitzending weten we hem zien wat de winnaar is van het Benne Songfestival 2012. Maar nu eerst het Kwattenijs. In het friske land. Us provincie hier vliene wieke Hare Majesteit de Koninginne op bezieten. Koningin Beatrix wie in Ljouwert om het nieuwe provinciehuis te openen. Het weer een groot feest. In het land zoals u zegt, in het verleden en de toekomst is de eerste steen gelegd. 10 jaar verlien waar het besletten dat het provinciehuis van Friesland verbouwd worden moest. Dat koer liek wel eens net dadelijk gebeuren, want de provincie weet net eens over de hichte van de kosten van de verbouwing. De plannen waren heel iets mooier en duurder. Het nieuwe gebouw had uiteindelijk 80 miljoen euro kosten. Elke jaar is blij dat het klaar is. Voor de groepen 1 en 2 van de Johan Bogema squallen wie het dubbelfeest. Zij kregen ook nog een speciaal vrij van squallen. Toen gingen we een video maken en toen zei ik met een buurmeisje van het provinciehuis en toen mogen we naar de koningin toe zwaaien. Toen mocht het. Zoen eten en een soort bewegen. Bern, masters en juffen van basissquallen de Striepen in Oldehotpeer binnen daar zo goed in dat zij als eerste squallen het vignet gezonde school kregen ha. Vorige week waasje waard het vignet doorhandigen troch wethouder Jelmer van der Zee en voor zelfs dagelijks op de squallen vastschroefd. Maar liefst 4 uur lang had de squallen dwande west met zoen eten en lekker bewegen. Naast aandacht van voeding en sport kregen de bijen ook een training die het bij leert beter voor haarzelfs op te komen. Na het officiële feestje feesten de bijen op een sportieve wijze, hoe kent ik hoors, terug op het squalplein. Het zwembad in Stiens wordt verwaard met troch kolenstront. Kolenstront kan gebruikt worden om energie op te wekken. Dat wordt die maar een biogasinstallatie. Die staat bij een boer op 2 kilometer van het zwembad. Het biogas komt door een lange, ondergrondse leiding bij het zwembad. Maar deze milieuvriendelijke wijze van verwarming wordt er eerlijks 2 ton besparen. Ja, in de finale van het Benne Songfestival kom je net samen. Nee, dan mag bot repeteren blinden, wrotten en zwitten. En dan ben je pas in de voorronde. Want na de voorronde dan komt ze hier in de lawaai in Drachten. Ja, want hier in de lawaai, daar is de finale. Ja, zeg hier dat ik van basisschool De Grovestinshof uit Kouden. Welke basisschool Reinhard? De Grovestinshof. Oh ja, wij winnen er vlak voor de finale even te zien. Om te zien hoe ze daar oefenen voor ze aanst op het grote podium staan zullen. En oefenen, dat has er bij het leven dieren in Kouden. Op het jongen, maar ook op de choreografie. Dat is alles wat er om beeldende dingen op het podium gebeurt. Het festje heet een eigen huisje. En het giet erover dat elke een op een vrouw het recht had op een knap huis. Dat geldt voor us, maar ook voor orenvolken, Erem en Riek. Op het podium rennen dus Eskimo's, zwalkes, bouwvakkers en van alles rent erom. Het is een heel lietsjong festje, heel kalm. Maar toch wel een goede betekenis. Het is wel belangrijk. Het is een goed recht dat alle bijen een eigen huis kan helpen hier. Ja. Waarom doe je hem eigenlijk mooi aan het Benne Songfestival? Omdat we het belangrijk vinden dat de bijen mooi muziek te krijgen hebben op school. En even het oor is rekken in taal. En voor de samenhorigheid vinden we het heel belangrijk. En we hebben wel zien dat het een hele groepsvorming wordt op deze manier. Alle weken binnen ze in de klasse om het jongen. En ook de choreografie zit er al aardig in. Maar neer is vanzelfs beter als oefen je met echt publiek. Daarom komen de bijen uit de orengroepen van het Grovestinshof in Koudem naar de gymzaal om te zien. Nog een paar laatste onderwijzings. Hey, hoor je hem de microfoon goed voor de mulen? Ja?
Ben je er klaar voor? Hallo, hallo. En dan kennen we Hij los. doet het. Mooi, komt-ie. Werd wij op een rood ik ben je in Europa, Afrika, om in de kunde bij den Beur, wij moeten allen hoeske gaan. Want een hoes om in te benjen, ja dat maakt toch minimaal. O zo stoppen dik onwarm je, en dat is alles wat abnormaal. Al jaren een eigen hoeske, ja dat maakt je elke prijs. Hoeskes mooi, een eigen lijkje, heel gewoon. Dat alle bijna op de hele Ierde een eigen hoes moeten hebben. Want het kan natuurlijk net dat ze alle jaren op de dik komen brengen. Dus ja, daar gaat het eigenlijk een beetje over. Is het moeilijk? Een beetje. Want dan heeft het hele vestje in hollen. Maar dan vergist een beetje die eigen steekjes. In een flatje, op een hoekje, bungalow of boerderij. Elke niet een eigen plakje, een goed hoogte van die en mij. Want een hoes dat wij niet wenjen, biedt bescherming in een brood. Werd het ruine kind of Spanje. Nou, we deden een soort van audities. We konden altijd op een rijtje staan. Moesten een deel, steeds deels van de versjes zongen. En toen werden wij trein uitkomen. Ja, dat maakt je elke prijs. Hoeskes mooi, een eigen lakje, heel gewoon. Of rechts heel lief. 16 alle hege heren, de minister, president, dat er net een ben op ieren, nog op het dik omrent. Dit kind hoes had om te schoeien, dit is alle warmte mist. Al die ben een eigen plakje in een hoesje. Moet je hem komen om te winnen? Nou, het zou best kennen, maar ik denk, ik ben het zo hele super, maar het zou heel leuk wezen, dat wel. Maar ik weet nog net zeker dat we echt wel winnen. Hoeskes mooi, een eigen dakje, heel gewoon, of kijkt heel lief. Straks joggen we hoe het maar een get in de finale. Ja, want ze zeggen dat basisschool de grootste is of een grote kans maakt om te winnen. Maar dat beslissen wij niet, hè? Dat beslist een echte jury. Ladies and gentlemen, dames en heren, jongens en famkes, harten en met mijn paken en weppen, het is Safir. Ik mag je hem vaststellen onder de leukste, de mooiste, de slimste en de knapste presentatrice van Friesland. Ali! Ja, heel goed, Reinoud, en heel professioneel. Maar nog vier is wel één ding, hè? Die zelfs. Do en ik presenteren het Benne Songfestival 2012. Maar er mag nog wel wat gebeuren, hè? Wat het Safir is. Ja, Lied, du hast gelijk. Er is nog eens een decor en ze moeten wel aviseren met het uitlaatje. In een theater zoals de Lawaai kiest voorstelling zien. Dat kan een doensvoorstelling wezen, een concert, een toneelvoorstelling. Uw cocktail, mevrouw. Ah, heerlijk, heerlijk. Wat zit er? Wat is het vandaag? Een dry martini on the rocks. Of cabaret. Zit je aan konijntjes je oren, hè? Trek er maar lekker aan, hoor. Dat had je van oma een bord. Heerlijke jonsje vermakken worden. Theater is echt een uitje. Maar voordat wij lekker in de stoel met de voorstelling joggen, is er al heel wat werk verzetten. Je wordt sjouwt en bouwt voor de voorstelling de grote improvisatieshow die het jongste zien is. Eerst wordt alle technische materiaal en het decor uit de vrachtauto laden en naar het toneel gebracht. Dan moeten de eerste decorstukken ophangen worden. Hiervoor zitten Bob het toneel alle stalen buizen die het zakje kennen. Trekken nemen ze dat. Nou kunnen de doeken, de banners, er makkelijk inknoopt worden. Het middelste lintje komt op de 7.
Dan binnen de lampen onder de beurt. Ek die worden onder de trekken hangen. Sommige lampen krijgen een kleurenfilter. Dat is van tevoren alle jaar betocht. Al deze figuurtjes zijn zeg maar soorten lampen. Dit zijn parlampen. En die kan ik dus vertalen van dit plannetje naar het plannetje van de lawaai. Dus dat kan ik daar zo allemaal intekenen en opnieuw gaan stellen. Krijgt als de speciaaltjes. Een speciaaltje is zeg maar een spotje die echt iemand uitlicht. Dus dat is echt een spotje op zichzelf. Dus bijvoorbeeld hier op de schommel. Als hier iemand gaat zitten, nou, dan zorgen we dat er daar een lampje alleen op staat. Om diepte in het decor te krijgen en om alles goed belicht te kunnen, worden de lampen op verschillende buizen hangen. Ja, want als je alleen maar licht van boven krijgt, dat geeft wel raar effect. Dan krijg je alleen maar een schaduw onder je neus en dat soort dingen. Dat wil je ook niet. Als alles hinget, gaan de lampen omheen en worden de banners op de millimeter nauwkeurig te plak hangen. Sebastian weet precies hoe het toneel er uiteindelijk uitzien moet. Oké, die is nog niet vrij, dus hij moet nog een klein tikje. Te beginnen te trekken moet. Intussen wordt in de zeel de techniek opgebouwd. Hierbij wordt het licht en het lood tijdens de voorstelling regelen. Oké. Hoe vier binnen je? Nou, het licht moet gesteld worden. We moeten hier met de Genie, dat is een verrijdbaar liftje. Gaan we straks onderdoor. Moet elk spotje afzonderlijk krijgt zijn eigen positie. Moet gesteld worden dus. Daarna gaan we naar de Zaalbrug. Daar hangen er ook nog een keer 40. Ja. Moet ook nog gesteld worden. Ik weet niet wat hij gaat gebruiken van de 40. Maar die moeten afzonderlijk ook gesteld worden, ook nog gekleurd. Weet er wel eens wat voor je? Jawel, niet vaak. Maar dat heeft het publiek eigenlijk niet in de gaten. Ik heb wel eens een show gezien dat de deurkrukken bijvoorbeeld in het decor niet vast zaten. En als dan de artiest de deurkruk vastpakt, dat die dan zo staat. Dat zijn die kleine, gelukkig het foutje van het gezelschap, niet van ons. Maar dat zijn dan wel leuke dingen, ja. Oké, KKKK, ja. Oké, KKK. Jeroen, wat ben je aan het doen? Ik ben nu het microfoontje aan het testen voor vanavond. Vanavond hebben we een heleboel spelers op het toneel. En ik moet precies weten welk kanaal welke speler is. Dat ik iemand wat harder en zachter kan zetten. En ben ik nu eigenlijk aan het doen. Dus daar ga ik nog eventjes mee verder. Kijken of die goed klinkt. Hé, ja, oké. Kaka, hé. En dan kan de voorstelling beginnen. En kunnen de toneeltechnici even uitrusten. We zitten meestal op de zijkant en we kijken wat mee. Ja, we praten onderling wat en ja, we letten eigenlijk niet zoveel meer op. Het wordt zo gewoon. Moet hij hem de hele voorstelling blijven? Tot na de voorstelling. Ja, de voorstelling is afgelopen. Dan moet alles wat we opgebouwd hebben ook weer de auto in. Het is het gevolg dat je dan een uurtje bezig bent, minimaal. Dat binnen wel lange dagen. Is dit een ingewikkelde productie? Nee, eigenlijk niet. Dit is een makje. Ja. Jack, show en ontdek! Soms dan just het wel eens in het theater, hè? Een circus, maar dan maar echt de beste. Ja, maar als het echt een grote circusact is, dan broeken ze er meestal een tinte voor of een sporthal. Is dat? Ja. De volgende circusact komt dus ik net uit het theater, maar uit een sporthal. Hooggeëerd publiek, het trapeze duo Sia en Kim. Hoi, ik ben Kim Dekker en dit is mijn 4e jaar op circusschool. Ik ben Sjert Boerstra en dit is mijn 5e jaar. It's a tricky, this little one too. What if it is a lunatic? We'll name it after you. Put it in your pocket and pick it up. We're here to entertain, show them what you got. Het waren de doodhang en de voetval. Een pijltje en een weegschaal. En in het begin is het wel eng, maar we hebben het nu zo vaak geoefend dat het nu gewoon leuk is. En nu nou aan het Songfestival, toch? Ja, wat ieder fanatiek oefenen, hè? Ja, alles kwam willen winnen vanzelfs. Oké,
Dan ben we nota on Het Benne Songfestival 2012. Meer dan 300 zenuwachtige band in Lawaai in Drachten. Band van Jocheskwalm die haar pleertstien voor de finale van het Benne Songfestival. Kouden! En we hebben binnen het Grove Steenshal. Hey! Kouden! Oké, je hebt heel goed oefenen, hè? Ja, heel goed. Ik hoop het. En nou, ben je er een beetje klaar voor? Ja. Even staan! Kom op, even in de benen, kom op! Op het grote podium van Lawaai treden ze één voor één op. Maar serieuze, fleurige, en swingende liedjes. De jury bepaalde in Oren hokkenskwallen dat het beste dien hier. De solisten uiteindelijk goed. Dan krijg je het intro. En dan in één keer die paf, dat hele beleid in één keer. Dat vindt ze goed in. De winnaar van het Songfestival voor Band 2012 is de dominee Hasperskwal in Akre! Hey, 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 hey! Kom op, je mag alle even steen! Kom op! Het ging volgens mij wel heel goed. En in het begin wel wat spannend natuurlijk, maar ook op de repetitie ging het goed. We hebben vooral veel geoefend ook op het zingen en zo, dus dat ging wel heel goed. Jullie hebben het verwacht. Wij dachten dat eigen Hoeske zou winnen, omdat wij vonden het heel goed, maar wel een beetje druk. Maar toen dachten wij zo van, nou wij winnen echt niet, hoogstens de derde plaats. En toen was het opeens dat we wonnen en toen helemaal gillen en nu ben ik ook helemaal schoor zo. Ja, echt superleuk. Ja, nog zo eerst. Ja. Planet Earth, dat is dus eerder. En die draait de tijd in het roem. Maar wij moeten erop passen dat er mooi bloot, fit en zoen. Wij zijn dus nog maar eens wieven, hebben hoen en ek een kat. En 2 auto's op een oprit, kost wat, maar dan haast het wat. Hoort zo nog een motor rollen, mem, een sloepke in een veet. Ach, hoe kruis het in een holle, dat komt op een kop verkeerd. Hield ik mee, het gisteren volle, en dat kind nu straat net haast, want die rekken gaan we stoppen, en de afval neemt maar taal. Planet Earth, dat is dus hier, en die draait het niet in groen. Maar wij moeten erop passen, dat er mooi bloot wit en zoen. In uw mooie lietse landje ben je nou 16 miljoen. Ik weet weer net of dat genoeg is, ben je een rekkenkampioen. Maar voor de minister dikken, dan is ik die man die zeurt. Nog meer dikken terug u schrijden, dat is net goed voor Planet Earth. Hield ik mee, het gisteren volle,
Fien. De groepen 7 en 8 van de KJ Dijkstra Squallen uit Elslo ha €150 woen bij een maquettewedstrijd. De opdracht wie maatje een fantasiedwarp. De band ha haar een eigen dwarp Elslo in het Lieds nijmaken, maar dan volle mooier. Ze weten nog net precies wat ze mij altijd heel dwang in. Oh, machtig wie het hè, om te presenteren het Benne Songfestival. Ja, maar het is een mooie song en samen muzikaal. Ja, het wie een mooi besluit van alle checks die we dit hier uitstuurd hebben. List even weten wat van dit seizoen voest, want ik ben heel nieuwsgierig. Ja, ik kijk. Jou die mening op check.hives.nl. En niet na je seizoen, ben we er vanzelfs weg. Voor het nog even, maar we komen takken hier waarom, maar ik denk wel meer als 30 afleveringen van Check!